Alright, dames en heren, het is de wekelijkse lezing voor de STIER mensen. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Oké, STIER mensen, een huge beoordeling in deze week. This huge beoordeling heeft mee te maken met informatie, geheim. The geheim of a family of boodschap person. Een tweeling kom achter de geheim van een crave. Okay. The geheim of a crave and a boodschap, a ramman and a crave. A couple. The man is a ram, de vrouw is a crave. Heel veel informatie komt uit over deze mensen en hoe deze mensen komen op met hun financial stabiel. A crave had multiple incomes and jullie STIER kom achter hoe komt deze persoon aan de multiple incomes. Dinsdag is een zeer positieve dag. Woensdag is een zeer positieve dag. Maandag ook. The weekend is over geheim. The weekend heeft mee te maken met geheim of een family of boodschappenman. Deze family of boodschappenman, je gaat hem een ultimatum geven. Hij moet some soort of een beslissing gaan doen. Heel veel van jullie zit jezelf te beschermen van een ram. You recognize wat een ram heeft gedaan. En voor jou het is gewoon echt moeilijk te verstaan waarom een ram, waarom deze man zou dat doen. There is some sort of a beslissing dat sommige van jullie, je gaf een ultimatum aan een family of boodschappenman. Hij moet some sort of a beslissing voor zichzelf even gaan maken. Geluk is hier voor een tweeling. Een tweeling is nou achtergekomen wat een crave heeft gedaan. Een huge beoordeling is nou aan een crave. Verdriet is hier surrounding a crave. A crave, het kan collaboreren. Een tweeling wordt succesvol overkomen de geheim van een crave vrouw. There's a huge beoordeling aan een crave vrouw. Een crave vrouw heeft het nou moeilijk, omdat de mensen krijgen inzicht van wat de crave vrouw heeft gedaan. The energy of dood, de 6 van pentacles. Moeilijkheid is hier in de week, maar het is niet voor jullie STIER, maar het is voor een crave, een viscrave of scorpion vrouw. Omdat mensen hebben nou informatie over wat een viscrave of scorpion vrouw heeft gedaan. De waarheid is nou uit over een vriend of een kennis. Je was blindfolded over een situatie, especially voor jullie STIER vrouw, dat was leven samen met een family of boodschappenman. Je was geblindeerd over deze ram man en nu krijg je inzicht in de week. Some sort of a connectie dat jullie hadden met een weeskal, dit gaat over, dus kom over. So het is jullie STIER besluiten om uit deze connectie met een weeskal om uit te stappen. Sommige van jullie STIER dat was verliefd op een crave, dat is nou over. Jullie STIER komt achter some soort of geheim van een crave. En voor jou, jij wil, als deze crave is een vriendin of een vriend of een kennis, je wil hier geen meer connectie met deze persoon. De energie van de koningin van de zware. Dit heeft ermee te maken met een tweeling. Een tweeling heeft inzicht en kom achter wat de crave was aan het doen. Dan hebben wij de energie van de waterman. Verdriet voor een waterman. Een waterman heeft some sort of waterman have some sort of a issue of the work, of issue with management, okay? Yeah, it is so it says management and deze waterman have some sort of a problema. Ik kan een situatie dat de waterman en jullie STIER zijn collega en je komt achter dat deze waterman had ook op met een scorpion ook. Het is niet een scorpion, is een crave. Dus het is zo, het is collega, want voor sommige van jullie STIER, Jesus
Voor sommigen van jullie stier is je vriendinnetje. Voor sommigen van jullie stiervrouw, het is een collega. Maar het is zoiets als jullie stier. Kom nou achter. Het is zoiets als deze week voor jullie stier. Jullie stier komt nou achter dat een waterman hebben ook soms soort van ook op geweest met een kreef, oké? Of een scorpion. Dus er is iets met een kreef of een scorpion vrouw. Waar jullie stier komt achter dat de waterman ook op met je vriendin, je neefje, je nichtje. En ja, voor jullie stier zijn zoiets als een, ja, weet je wat, laat maar met rust. Want jullie vrouw gaat echt een vriendschap beëindigen. Het is zoiets als jullie stier hadden een waterman op de workfloor ontmoeten. En je had soms soort van ook op met deze waterman. Maar de waterman zit er ook op met ook een ander collega of ook een vriendin van jou of een zus van jou. Je komt daarachter, oké? Dus ik zie verdriet voor een waterman, de 5 of bochel. En de energy of de 5 of bochel hebben mee te maken met een scorpion. So je komt achter. Je komt achter Mars in Scorpion. Ja, een Scorpion wordt ontslagen. Oké. Dus ik denk dat jullie stier komt achter dat de Scorpion en een waterman have some sort of a hook-up. Oké, want hier is de waterman. Venus is niet in een waterman. Verdriet in de huis van de waterman. Dus hier zie je dat een waterman heeft heel veel verdriet. Verdriet omdat er some sort of an issue with management. Verdriet omdat de scorpion wordt ontslagen. En dat komt door een waterman. Dus is zoiets als jullie stier nou kom achter wat een scorpion heeft gedaan. Het is een worksituatie, een collegiale situatie, want de 5 of swords, Venus in waterman is in the 10th house. Dus er is some issue met een waterman op de workfloor. En jullie stiervrouw. Dus jullie stiervrouw is verdrietig. Omdat jullie stiervrouw komt achter iets wat een waterman en een scorpion. It's like een waterman en een scorpion zitten ook op, oké? Dus, ja. Voor jullie stier zijn zoiets als, weet je. Want je bent zeer verdrietig. Ik zie dat jullie stier laat deze scorpion worden ontslagen. Oké? En de reden voor waarom is dat jullie stier denkt dat jullie zitten gewoon voor mij om mijn uit te spelen. Ja, dat ga je niet. Dames en heren, kijk, harde mensen spelen dat soort van spelletje niet, oké? Dus jullie stier, whatever je beslist om te doen, omdat ik zie een scorpion wordt ontslagen. Oké? En jullie stier zorgen dat deze scorpion wordt ontslagen. Whether it's a scorpion man of a scorpion vrouw. Maar jullie stier besluiten dat deze scorpion moet worden ontslagen, oké? Want ik zie door verdriet, omdat je wordt zo verdrietig vanwege dat je komt achter deze waterman en deze scorpion zit gewoon voor je gezicht om te spelen, oké? Het komt op als een scorpion wordt ontslagen op je werk, maar voor sommige van jullie, ik ken een vriendin of, ik ken een visgreep of scorpion, maar deze vriendin, meisje of je zus, je komt achter dat je zus zit met de waterman, oké? Voor sommige van jullie is een ramly of boodschap person. Maar voor jou, dit is iets wat komt uit. Heel veel van jullie gaan jezelf gewoon besluiten van een ram. Je krijgt heel veel informatie te krijgen van management. En ja, heel veel informatie over een vriend van management. Dus je leiding geven
gaf je heel veel informatie over een paar coworker of collega in deze week. De geheim van de crave is now out. The eind voor een crave. De emotionele connectie dat je had met de crave, dat komt tot een eind. Vanwege doordat iets komt achter hoe een crave komt aan zijn geld. Sommige van jullie dat de dag om te gaan samenwonen met iemand, je gaat besluiten om het niet te doen. En de reden hier waarom is dat sommige van jullie dat woont samen met de Ramley of Boodschappenman. Je gaat even vragen deze man weg te gaan of jij gaat weg, oké? Deze relatie is nou tot een eind gekomen omdat je komt achter de geheim van deze Ramley of Boodschappenman en je behindigt de connectie en de relatie. Dus deze kon, ja, heel veel van jullie, als is een tweelingman, succes, want de tweelingman gaat jullie stier helpen om de geheim van de crave, want een groot beoordeling komt op aan de crave, omdat een tweelingman gaat samenwerken met andere mensen aan een crave, oké, te pakken. Omdat de crave, Venus, jullie stier zijn niet meer verliefd op een crave. Omdat een crave, mensen recognize wat een crave heeft gedaan. Als je had some sort of a goed rapport, relatie met de crave, dat is nou over. Oké, dus wees voorzichtig. Maandag, je beschermt jezelf. Je komt achter heel veel geheim van een vriend of een kennis. Er is een issue. Een tweelingman gaat jullie helpen om een oplossing. Een waterman is verdriet. Dat komt uit in de tweede week. Soms hadden we informatie over een waterman. Heel veel informatie is nou boven water uitgekomen over een waterman en wat de waterman heeft gedaan. Een tweeling is zeer blij om een situatie, wat een crave, de geheim van de crave, op te lossen. Woensdag is best wel verdrietig, omdat woensdag is een verdrietige dag. Je komt achter soms soort van geheim van je partner of van een crave of een scorpion. De hind is hier een huge beoordeling. Moeilijkheid is hier voor een vis. Een vis moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Emotionele situatie op vrijdag, begin van de ochtend. Smiddags, je besluit, vrijdag, jullie gaat heel veel geheim over vrienden en kennissen achterkomen. Heel veel van jullie gaat echt een geheim over een scorpion of een vis person. Je komt achter wat een scorpion of een vis person heeft gedaan. Een scorpion of een vis person wordt ontslagen in deze week. In de weekend nou kom je achter hoe een crave komt op aan heel veel inkomsten. Je geeft de ultimatum aan een Ramley of Boodschappenman. Hij moet soms soort van beslissing gaan maken. Het heeft mee te maken met een scorpion. Dus er is zoiets als jullie vrouw dat we wonen of in een relatie met de Ramley of Boodschappenman. Deze man heeft een affair met een crave of een scorpion. En je gaf dus de man soms soort van beslissing om, ja, hij moest kiezen, want je gaat niet delen. Een vis moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Mensen nou recognizen dat de vis moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Ik hoop dat dit helpt. Namaste.